in het komend jaar 2020 Sranang e orga de verkiezingen. En het ministerie zijn de bezig met de organisatie voor de verkiezingen naar het ministerie voor Binnenlandse Zaken. In het kader is die ombetak naar minister Mike Noor Salim over of het ministerie de naar de voorbereidingen voor orga a verkiezingen. En volgens de minister is het ministerie goed op weg samen met haar werkarmen om deze verkiezingen tot een succes te maken. We zijn bezig met capaciteitsversterking, de mensen trainen. Dus het gaat zijn gangetje. Krijgen alle straten op tijd hun namen? Dat is zeker de bedoeling, om ervoor te zorgen dat de straten voorzien worden van een naambord. En we weten, er is een achterstand. Maar de commissie is bezig dat in te lopen en we zullen dat zeker inlopen. De lijsten zouden opgeschoond worden. Dat was een voorstel van Van Dijk Silos. Is dat al gebeurd? Ja, we zijn nu bezig daarmee. Dus in ieder geval, je moet weten dat de werkzaamheden die te maken hebben met de verkiezingen, en nu deze fase, pre-electorale fase, dat die werkzaamheden behoren tot... Of veel van die werkzaamheden behoren al tot ons dagelijks werk daar op CBB. En dat is wat men al dagelijks doet. Dus het enige is dat het niet alleen in een versneld tempo, maar zorgen ervoor dat de verschillende adviezen die zijn gegeven om die verkiezing ook beter te organiseren, niet alleen, dat zoveel als mogelijk die adviezen welke wij gekregen hadden vanuit een conferentie daar, waarbij ook de politieke partijen hun inbreng mochten doen. OKB en de politieke partijen. Nou, die zaken nemen we mee, zodat we in elk geval voor 2020 de beste verkiezingen ooit als land hebben georganiseerd. Ook de kwestie van de EID-kaarten is gisteren ter sprake gekomen. Volgens de minister zal er hoogwaarschijnlijk de komende maand de eerste ID-kaarten uitgeprint worden. Het project gaat onverkort door. U weet, na de wet moesten ook enkele uitvoeringsbesluiten, staatsbesluiten worden gemaakt. Die zijn ondertussen al gefinaliseerd. Tegelijkertijd hebben we gewerkt aan ons personeel, want het is een heel nieuw systeem, dus je moet ook gaan trainen. We zijn nu bezig in de trainingsfase. En ook de laatste hand wordt gelegd bij bepaalde bureaus, met name in ons achterland, waar ook vanuit DNA de roep was om het achterland niet te vergeten, wat in elk geval deze regering niet heeft gedaan om te vergeten. En de nodige voorzieningen worden getroffen, de faciliteiten worden geupgraded, zodat we een stukje veiligheid, ook fysieke veiligheid, dat kunnen waarborgen. In ieder geval, de bedoeling is om in de maand maart, en dan krijgt u ook een uitnodiging, de officiële of eerste ID-kaart uit te printen. Maar dat hoort u wel. Tot zover het gesprek met minister Mike Noor Salim over de voorbereidingen richting de verkiezingen en de voorbereidingen richting de ID-kaart. De straat.